zoeken ze de kennis, maar dit is echt een mooie zin van de en zo'n Allison Groenkamp, als het bij afstand, keiharde klappen. Soms zou je ook punten moeten geven voor de stijl, Arco. Nou, hier is het natuurlijk Martin Brechtholt, waarvan Martin zelf, en het hele team als geen ander weet, dat deze combinatie natuurlijk technisch niet de mogelijkheden, wel de mogelijkheden heeft, maar niet benut om mee te komen in het slagveld der toppers van de Superstar. Maar nu weer datzelfde verhaal, hè. Als je altijd een 7 haalt, kon het wel eens zo zijn dat je aan het einde van de rij gewoon heel goed in het klassement staat. Oftewel, Zilverwolf, deze Martin Brechtholt, staat 6 in het klassement met gerespecteerde namen als Zapo, Interaction, Wel Bandeer, Erfrutter staan daar gewoon onder. Oftewel, je kunt top op de bil gaan, dat zul je op een gegeven moment ook moeten als je bepaalde pretenties hebt. De keerzijde van het verhaal is wel dat als die klapper komt, datgene wat we bijvoorbeeld zojuist Pauli hoorden zeggen, ik kan er dus volgende week Katzand niet staan. Oh ja, ja, ik zie het wel. Kan er dus Katzand